En we gaan naar de Dartmoor. Terug een Engels ponyras, dames en heren. Hij dankt zijn naam aan de streek van waar hij komt in het zuidwesten van Engeland. Reeds honderden jaren leefde zij op de drassige gronden te midden van de heuvels in Dartmoor. De Dartmoor pony is een zeer mooie pony met een lichaamsbouw die uiterst geschikt is voor kinderen. De pony heeft een goed karakter en bijgewoon gebruikt worden voor tal van disciplines. Hij beschikt over een uitstekend competitief gedrag, zowel voor sportieve springwedstrijden als dressuur, maar ook aangespannen kan men de Dartmoor inzetten. Hij heeft een bijzonder stevig beendergestel. De pony kan gedresseerd en afgericht worden door een volwassene. Hij kan ook 70 kilo makkelijk dragen en kan daarom ook zonder problemen door kinderen bereden worden. In Engeland zie je ze vaker onder adolescenten en de Dartmoor pony kan voor het hele gezin een kameraad zijn, van het kleinste tot het oudste kind. En dan gebeurt het wel vaker dat mama of papa de pony opzadelen en nog verder houden. De maximum sporthoogte is 1,27 meter. Er is voor de Dartmoor geen minimum stopmaat. Hij kan in kleur zwart-bruin, bruin schimmel en soms ook bruin schimmel zijn met zwarte sokken en maten. Binnen het ras worden alle kleuren aanvaard behalve bont. Een klein aantal witte vlekken of aftekeningen worden wel aanvaard. Het hoofd van de Dartmoor pony is klein, breed getypeerd, met zeer kleine oren en middelmatige manen. Hij heeft een gespierde rug, achterhand en kruis. Hij heeft ook een stevig beendergestel, is breed